Ratchet. Ik ben Rivet. Leuk om kennis te maken. Wat ben je aan het doen? Niks. Ik denk na over het bouwen van de Dimensionator en het redden van de universums. Ben je nerveus om Ratchet te zien? Wat? Ja, een beetje. Hij is aardig. Beloof het. En nadat... Wat is... Hey. Hey. Ja, hoi. Ik heb Clank. Huh? Oh, Clank. Het gaat goed, Ratchet. Sterker nog, ik raak al gewend aan mijn nieuwe look. Voor de duidelijkheid, zo zag hij er al uit. Kom op, ik snap dat je Clank niks aandoet. Volgens mij ben je mij, weet je nog? Wacht. Je bedoelt dat jij mij bent. Nou, ik bedoel, kom op. Ik, Je weet het niet, hè? Nee, ik weet het niet. Oh, sorry. Rivet, dit is... Kit. Ik heb uitgekeken naar onze ontmoeting. Ik ook. Laten we nu die troep maar oplossen. Wil je anders, Dr. Nefarious. Houdt deze dimensie nou zo van mij? Mijn problemen komen vanzelf naar me toe. Hoe vaak had je hem ook alweer verslagen? Kennelijk niet genoeg. Mag ik nu? Ga je gang. Wat doe jij nou? Welkom terug bij Rivet en Kit. Ja, ze zijn eindelijk gewisseld. Nu heeft Rivet Kit en heeft Ratchet weer Clank. Nou, dit is Nefarious. Nefarious gimmick is nou gewoon blijf in de buurt. Hij gaat je een keer chargen, hij doet wat dingen. Voor de rest is hij niet zo super ingewikkeld. Maar ja, hij zegt nu wel, gelukkig verlies ik nooit in deze dimensie. Let op deze woorden. Want deze dimensie is zo geprogrammeerd, of zo ingezet, dat Nefarious altijd wint. Maar het is niet deze Nefarious. De andere Nefarious wint altijd. En dat maakt op zich heel interessant wanneer wij in onze universum zijn. Ja, je ziet ook onderkeer weer die trofeeën. Nou, die trofeeën geven gewoon aan dat wij... aardig wat ons wapens gebruiken. Nou, wat Nefarious iedere keer doet is in een ander universum of andere planeet komen. Nou, nu zijn we op Blizzar. Nou, daar hebben we weer iets van Sargasso. Dus het is iedere keer een andere arena. En het is ongeveer na iedere 20-25% helft die wij hem verslaan. Het is enige vervelende wel is wanneer hij heel snel naar zijn zwaard gaat en je niet ziet waar hij is, dan is die zwaard aanval best moeilijk om te detecteren. Ja, en alleen voor die dingen is bijvoorbeeld de Phantom Dash heel handig, maar dat laat ik dus maar één fight. Ja, gaan we gewoon wel mooi doen, Nefarious, want ten eerste, 1, jij bent niet wit en oranje. Wij zien iedere keer wit en oranje dat dat de belangrijkste dingen zijn. Ten tweede, heb jij gezien wat jij nu aan het doen bent? Het is niet veel. Zo.
We schieten mooi door. Wij gaan mooi onze gang. En Neverius kan mooi de pleuris krijgen. Ja, soms zegt Rivet geschroeide vacht. En soms zegt ze ook gewoon van... Oeh, cool. Nieuw litteken. Nou ja, ze heeft al aardig wat piercings. Dus wie weet. Ik kan hem wel schieten wanneer hij gaat wisselen naar een andere dimensie. Het heeft geen zin. Nou, welkom terug op Sargasso. En nu is het Guntor. Maar de Guntor doet niet zo heel veel meer. Want onze vaardigheden en onze wapens zijn zo hard geüpgrade. Dat een Guntor eigenlijk niks meer voorstelt. Ja, we zijn letterlijk aan het kletsen. Want Rivet en Kit hebben elkaar nu nog maar net ontmoet. Dus denken van... Nou ja, Rivet denkt aan Kit van, weet je wat, misschien ben je hetzelfde als Clank, beetje hetzelfde type, dus weet je wat, lekker kletsen. En Kit is gewoon benieuwd hoe andere mensen in elkaar zitten, want Ratchet heeft haar een beetje openbaard, dus hey, wie weet. Ja, het is goed met je Neverius. Ja, zoveel wapens heb ik niet meer. Mijn wapens zijn een beetje aan het opraken. Bliksemafleider nu niveau 4. Schiet mooi op, schiet mooi op. Nee, ik kan zeggen van, oeh, pas op je helft. Maar ja, er zitten genoeg HP-boxes hierin. Deze fight is niet heel moeilijk om te winnen. Het is wel heel moeilijk om te verliezen, want je moet laat ik gewoon niks doen. Nou, we hebben Blizzard gehad, we hebben Sargasso gehad en Neverius dacht van, weet je wat, we gaan naar een supernova. Nou ja, de kleurstelling komt aardig in de buurt. Maar dit is geen supernova. Kom maar langs, kom maar langs. Mooi is, kijk eens even hoe ver dat bereik is van... Die sproeier. Maar ja, wij hebben geen dingen die zo ver bereik hebben naast die sproeier. Dus dan doen we het maar met de ricochet. En ik verspreid een beetje het ijs. Dus als hij hier in de buurt komt, bevriest hij. Maar ja, hij had niet zo heel veel zin om aan de grond te komen. Maar ja, je ziet wel, hij is wel mooi bevroren. Met zijn kop naar beneden. Waar is hij? Oh, Neverius. Oh, hij bleef aardig lang bevroren zo te zien. Maar ja, ik heb niet zoveel wapens meer. Dus ik moet het heel snel doen met alleen een paar tunnelaars. Want de gatenafstoter, heb ik al gezegd, die doet niet zo heel veel. Het is een mooie shotgun, maar... Als de executant een shotgun is, dan is dit echt een shotgun van nog geen meter bereik. Valt echt vies tegen hoe ver dat bereik is. Nou, hij is nog maar 8% of zo neer. Even weer een mooie turret neerzetten. En maar waarschijnlijk afmaken met een ricochet. Typerend. We maken de Neverius af met een ricochet. Gevecht. Is
is het uit met de pret? Kom op! Juichen maar voor Rivet en haar eerste overwinning. Ik wou dat ik eerder had kunnen komen. Hoe dan ook, ik ben blij dat ik klaar ben met het neutraliseren van mijn vijanden. Met uitzondering van Captain Quantum en... het zal wel. Toen ik hoorde dat de rebel Lombax vocht tegen mij, moest ik wel... horen hoe het heelal juicht om je verlies? Wie hoor jij juichen? Bedoel je hen? Nee! Nee! Wacht! Ik vecht al jaren tegen rebellen. Laat me helpen ze uit te roeien. Ah, mijn... vreemde fan wil me helpen. Aanlokkelijk. Zullen we het spannender maken? Een thuiswedstrijd? Hij gaat naar Sargasso. Ik moet hem voor zijn. En wij gaan mee. Ratchet, we moeten naar Quantum. Hij is de laatste rebel op die lijst. Ga naar Ardolis en zoek Pierre. Hij weet waar die is.